Een hele goede middag. Vandaag zijn we in Heerlen bij het CBS en we spreken met Joost Huurman voor de Maastricht University Challenge en de Limburg Innovation Challenge. Mijn naam is Joost Huurman. Ik ben hoofddirecteur Data Services Research en Innovatie bij het CBS en tevens vestigingsdirecteur van de vestiging Heerlen. Het CBS, het Centraal Bureau voor de Statistiek, de naam zegt het al, is de organisatie waar de Nederlandse officiële statistieken worden gemaakt. Op allerlei gebieden. Of het nou gaat om inflatie, om economische groei, om werkloosheid. Daarvoor moet je bij het CBS zijn. De Maastricht University Challenge is een mooie uitbreiding op de goede relatie die het CBS heeft met de Universiteit Maastricht. Naast deze challenge hebben we sowieso al veel stagiairs, we hebben PhD's rondlopen en een drietal bijzonder hoogleraren die verbonden zijn aan de Universiteit Maastricht. Maar eigenlijk zijn wij al sinds het begin van het CBS bezig om onze statistieken te verbeteren, om nieuwe methoden te ontwikkelen, om nieuwe databronnen te gebruiken. En daarbij gebruiken we eigenlijk best moderne technieken. We zijn druk bezig met artificial intelligence, de big data hebben we natuurlijk ook behoorlijk mee gewerkt al. En wat dat betreft denk ik dat er voor veel mensen de hele wereld open gaat zodra ze hier zien wat er allemaal gebeurt. En waarom is het voor jullie zo interessant om mee te doen aan die Maastricht University Challenge? Ja, er zijn meerdere redenen voor. Kijk, allereerst is het natuurlijk goed als toch redelijk grote organisatie in het zuiden van het land om goede contacten met universiteiten en studenten te hebben. Aan de andere kant is het voor studenten fijn, en ik denk dat ze daar ook een maatschappelijke rol in hebben, dat ze ergens stage kunnen lopen met maatschappelijk relevante onderwerpen en echt een verschil kunnen maken. Want ik denk dat dat ook wel heel belangrijk is. Kijk, studenten hebben natuurlijk geen werkervaring, maar ze hebben wel de nieuwste dingen geleerd en kunnen vanuit die optiek en het feit dat ze gewoon een frisse blik hebben, heel veel toevoegen aan de kennis en kunde die we hier in huis ook al hebben. En voor de regio is het denk ik aan beide relevant, want die wil graag dat mensen hier ook in de regio blijven, op blijven werken, blijven wonen en op die manier ervoor zorgen dat de vergrijzing niet gaat toeslaan of de ontgroening, zoals dat tegenwoordig heet. Wat zou u ze in deze challenge willen meegeven? Vooral ervan genieten. Mijn eigen ervaring is er is niet zo leuk als een aantal dagen een keer bij iemand anders in de keuken kijken en zien hoe ze dingen doen.